Het Jiddisch feestje is terugoorten op Facebook omdoopt naar Project X. Er binnen promotiefilmpjes maken en via de social media wordt elk oproep om te komen. Al duizenden mensen haar onjoen dat ze naar Haren komen voor het feestje. En daarbij binnen een heel soort drachtsters. Ik verwacht een heel groot feest, stages, ja, van alles. Wat verwacht ik niet? Ja, er gaan wel heel veel bekende mensen uit Drachten en Groningen die ik ook ken, die gaan er allemaal heen. En voor de rest, ja, ook heel veel natuurlijk die ik niet ken. Maar ik heb zelfs gehoord dat er uit Kopenhagen een touringbus komt. Een beetje raamtoeristen, denk je. Ja. Dus. Want de verwachten is dat het er uit de hand rint? Ja, dat iedereen gewoon door de dranghekken in klimt en ja, gewoon chaos. Waarom was erbij wezen dan? Nou, iedereen heeft het er op Facebook, Twitter, YouTube, televisie, overal. Ja. In Haren binnen ze lang net blied met het feest. Het dorp verwacht het een wiereninvasie en boven dat een soort skeer. De burgemeester en de heid van het famke dat Jiddi is, roepen mensen dan ik op vast net te komen. Voor ons is belangrijk dat de veiligheid gewaarborgd is. En voor de straat, maar ook in zijn algemeenheid. Openbare orde. Dus we willen controle houden op wat die mensen gaan doen. Er is geen ervaring met dit soort situaties. Dus we weten het niet. Maar we hebben toch wel het idee dat er toch wel de nodige toeloop komt. Ja. Maar de jongeren kunnen het net een soort skelen hoe ze er in Haren hoe tinken. Ja, nou ja, het is niet onze fout. Dus in principe, ja, we gaan allemaal even voor het feestje heen. Dus ja, we zien wel hoe het gaat. Ja, ik leef net zomaar niet meestal mee eigenlijk, nee. Ja, ik denk dat het wel meevalt qua vernieling en zo. Maar ja, er gaat natuurlijk wel veel rotzooi komen. En ja, de politie, de ME die er allemaal komt, dat kost ook weer allemaal geld. Dus daar zit al sowieso heel veel geld in. Het is nog maar de vraag of de joen echt een feest komt. Het dorp is al zet en er is een soort politie achter de hand om mensen naar een oorplak te leiden.